Ze gaan hier in de kostlijn, maar nu zijn ze er eindelijk weer uit van de IFKS. En dan heb ik zin in, jongen. Ja, doei. Zo, dat spet. Nou, het is mooi waar, Afke. De bril die ken wel al. Het is de eerste dag van de IFKS koetsjeseizoen. Als het trok is er even afwachten, want het waait aardig uit op de IJsselmaar hier in Jonker. Hoe is mij die zeebenen eigenlijk? Nou, ik leeuw dat die wel redelijk goed binnen, dus ik had er wel wat vertrouwen in. Hoe is dat bij die vandaag? Ja, ik ben een skippersdochter, hè? Oh, daar hoef ik daar net door in te zetten. Dan komt het meus wel goed. We hebben juist er alleen bij de Iepening West, die we juist jong, hier echt het hielpen. We gaan weer los. We maaien weer. Een werkgroep van skippers heeft hier bijna 4 jaar aan werk.